De kworballers van LDODK de Gediek konden haar een juster veilig spelen op het hoogste niveau, de Kworbal League. Dan was er wel woon worden van OVVO uit Maarsen met 4 goals verschil. Een verslag van Freer Kwijma. Een beladen duel dus, met Erwin Zwart toch in de basis ondanks een schouderblessure. En met Pienestilders werd die bal in de koer te krijgen en LDODK op voorsprong te brengen. In de tweede helft had LDODK 4 doelpunten verschil voor te komen, maar ze komen 5 achter. 15-20 voor Offo en dan zocht het er net goed uit. Maar LDODK had Femke Faber en die is bijzonder op dreef. En had met 6 treffers een groot onderdeel in de score. Vlak voor tijd toch weer Offo, 26-27. En dan is de allerlaatste onval voor LDODK. Nog 10 tellen op de klok. Erwin Zwart nog 1 keer en hij krijgt de strafworp mee. Van scheidsrechter Jan-Henk Hoeksma. En Menno Russen, die stapt achter die bal. En die smiet hem erin. Zijn 4e treffer, 27 gelijk. Maar Offo had nog een keer de bal uit. 6 tellen en daar komt dan geen stip. En zo wordt het een zwier bevochten likspul. We houden ze in ieder geval 2 punten achter ons. Komen leek met Delta, we hebben een beter onderlinge resultaat gehad. Dus wat dat betreft is dat nog wel positief. Maar het blijft een gevaarlijke uitgangspositie. Het was een hele grote opluchting toen hij uitfluiten. En ik denk misschien al dat we goed terugknopt. Hè? Eigenlijk de hele wedstrijd achter de feiten al rond. En ja, dat we nog een league speel eruit kunnen lutsen, dat is echt super. Officieel is LDODK nog net veilig. We moeten sowieso nog 1 keer winnen. En ja, 1 keer winnen zal waarschijnlijk ook een haar wezen. Ja, en als je dat net doet, dan ben je afhankelijk van de oorploegen. En ik dan kan het nog goed gaan. Maar dan mag je Offo net geen wedstrijd meer winnen.